meters voeren en aanvallen met hij bietang. Ravers, me kreeg meer props dan je papier man. Meeste die je zien zijn er onmiddellijk ziek van. De steen door de scene, want aan mijn been biedt er niemand. De oppervlakte van ons raakvlak is fenomenaal. De kleinste kaakslag heeft de tegenstand fataal. Mijn win zelfs om onze beste speler naar de kant aan. Ze claim dat ze flat, maar ze flop met mijn zand aan. Ze pees dat ze rit, maar ze woft naar bieden betalen. Dus ze cd volonté, dat is pacifist man. Voor calorieën namen van de vette metselde teksten. De architectraal ontwerp zoekt door de jas op beklet. De roest loopt diepe, van een onderroest het werk. We zijn beste fundament, met een andere groep dan wordt er ontzet. Bepalend is de basis, los van wat een ander zegt. Ondersteuning is nodig, gravers van opbouwen te werk. Je wordt geript op de track, lijkt toerist op de ramblast. Het is moeilijk voor mij, dus de foutjes lijkt met de baldas. Verwerf neerzicht door het tekenen van mantras. Wist dat je onderstond te denigreren, lekker karkas. Het is dat platvlammers wakker hang. We zien voor de job geklipt, in de kapsalon. De gravers gaan verruidelijk in de marathon. Het is like de kleuren van de prijs, maar combineren. Nou weer de zeven sferen tot tegen heel kan creëren. Je moet je eigen tekst schrijven op een beetje, maar een beetje. Bitches in de bite, zit de biter en dan weet je. 5 vingers op de mic, weer wachten op een maat van een cijfer al headje. Hey hype, of weet je dit? De vibe is wat sinister, maar de sfeer is oversneden. Dat de mic niet valt te fixen, is een eeuwigheid geleden. Kennen mijn regels in detail, gelijk de vedische profeten. Dus ik best hem nog aan voor de stage hier af te brengen. Ik zit die rap kardinaal, track cannibal, boom bap generaal. Check met tekstpersoneel, ik zit brutaal met de taal. We gaan hard doet de kwal, fiscaal en fataal. Je betaalt per kwartaal, het is schraal. Marginaal, maar geniaal, analoog of digitaal, optimaal of normaal. Vocaal zit van staal, check de snare en symbool. Heel mijn klik gewoon centraal, naar de kern van de spiraal en dat weer basta.